Na een aantal weken onze club is het zaak om de spiertjes los te houden. En daarom heb ik Ronald Joosten, verzorger van Ierseke, bereid gevonden om dat te doen. Jan-Jaap. Hey Mart, hoe is voorzitter. het ermee? Goed, met jou ook? Ja, alles prima. Ik was hier vorig jaar met dat hoofdveld. Dat was toen nog een ellende. Hè? Is dat nu een beetje opgeknapt? Ja, dat is heel erg goed opgeknapt. De laatste week een paar keer slecht weer gehad, maar geen seintje pijn. We hebben alles kunnen voetballen, dus dat is helemaal goed gekomen. Ga je zo mee voor het gesprek? Want dan kan ik je van alles over onze mooie club vertellen. Dan gaan we even in de bestuurskamer zitten. Nou, ik blijf liever hier bij Ronald, want het voelt goed aan die knietjes. Kan dat ook? Ja, dat kan. Dat doet hij goed, hè? Ja, hij is goed bezig. Hij is goed bezig. Ja, nee, dat snap ik dan. Laat je me lekker masseren, joh. Hey, dat veld, hè? Want ik was hier vorig jaar. Meneer Van der Kreken die liep over dat veld. Het was één doffe ellende. Wat is er nou mee gebeurd? Ze hebben van de gemeente hebben ze het eigenlijk volledig gerenoveerd. Ze hebben de toplaag hebben ze eraf gehaald. Extra drainagelagen erin. Dus het was natuurlijk even afwachten, want het is afgelopen zomer gebeurd en dan heb je natuurlijk nog niet van die slechte weersomstandigheden. Maar dat is, wanneer was het 2 weken terug met het slechte weer? Nou, geen seintje pijn, er stonden amper plassen op het veld, hebben we gewoon kunnen voetballen. Het is nog deze seizoen zelfs nog geen enkele keer afgelast. Nou, toen zeiden ze van, wij hebben het mooiste complex van Zuid-Beveland op het veld na, dus nu is het mooiste complex? Moeilijk om van jezelf te zeggen, maar we zijn heel tevreden met ons complex, ja, dat is zo. Ja. Wat voor club is dit nou? Een echte dorpsclub? Ja, een echte dorpsclub. Dus we proberen gewoon een fijne vereniging te zijn voor jong en oud, voor de supporters, voor de sponsors. En dat betekent dus dat we echt die binding met het dorp willen houden. Dat is voor ons het belangrijkste, ja. Nou hoor je vaak bij clubs dat het moeilijk is om een voorzitter te vinden. Is het leuk om voorzitter te zijn? Ja, het is leuk. Ik vind het gewoon, ik heb me al mijn hele leven ingezet voor de club, dus ik vind het gewoon leuk om te doen. Wat je soms wel hebt, en dat zullen misschien collega-voorzitters beamen, je krijgt soms wel eens kritiek van mensen te verduren, want of je nu A of B doet, de ene zegt je had A moeten doen, de ander zegt dan B, ja, dan krijg je kritiek. Maar over het algemeen heb ik heel veel plezier. En ik werk met heel enthousiaste vrijwilligers samen, dus ik heb het prima naar mijn zin. Ja, je zegt veel gedaan in de club voordat je voorzitter werd. Wat voor dingen zoal? Ik ben begonnen hier als F'je. Gewoon als spelertje, later ook doorgegroeid naar de senioren. Toen ben ik een poos jeugdtrainer en jeugdleider geweest. Daarna heb ik ook nog een hele tijd in de toernooicommissie gezeten. We organiseerden altijd dat Barbé D-pupillen toernooi, waar dus al die profclubs aan deelnamen. En daarna heb ik een paar jaartjes geen functie gehad in de vereniging. En toen kwam de positie van voorzitter was vakant en ze hadden niet direct iemand om daarin te stappen. Ja, en toen ben ik erin gestapt. Je bent dus echt een clubman, maar er zijn er meer hier, hè? Heel veel zelfs. En dan gaan we nu naar een van die supporters kijken. Hallo, ik ben Johan van der Jacht, geboren in Getogen in Ierskanaar. Ierseke is mijn clubje. Ik verzorg als vrijwilliger 16 jaar inmiddels het programmablad, wat ik met veel liefde doe. Het eerste elftal volg ik elke wedstrijd, kan ik wel zeggen. Uit en thuis, vriendschappelijk. Ik probeer er altijd fanatiek bij te zijn. Soms wel eens te fanatiek, word ik wel eens teruggefloten door andere supporters. Soms terecht, soms niet. Ik heb het hart op de tong. Mijn zoon heb hier 20 jaar voetbal, dus Ierseke is mijn clubje. En natuurlijk ook Feyenoord is mijn clubje, dat blijft zo. Maar op de zaterdag is Ierseke. En ik ben een fanatieke aanhanger. Nou, ook het programmablad dat ik elke zaterdag verzorg, dat probeer ik er zo goed mogelijk uit te laten zien met nieuwigheden. De verslagen na de wedstrijden probeer ik ook altijd zo goed mogelijk. Soms door een rood-zwarte bril op papier te zetten, soms lukt dat, soms lukt dat niet. Maar ik probeer het altijd zo eerlijk mogelijk te doen en een beetje foto's te maken tijdens de wedstrijd, vind ik ook altijd leuk. Zelf ben ik geen voetbal geweest, dat geef ik toe, maar ik zeg altijd maar zo, een goede slager hoeft ook geen koe geweest te zijn. En ik geniet ontzettend van deze club. De truc van deze week wordt gedaan door Leonardo van Ierseke D1. Nou Leonardo, laat maar zien. Oké, dus je geeft een tikje opzij en dan schop je hem weg eigenlijk. Kijk even of dit goed is, hè? Helemaal verkeerd, hè? Jeetje. Dit was dus ongeveer de truc van deze week. Volgende week een andere jeugdspeler met een nieuwe truc. Bedankt Leonardo.
Ja, Leo, want ik mag Leo en je zeggen, dus dat gaan we proberen. Fijn, je bent vooruitgeschoven als clubicoon van Ierseke. Dan moet je veel voor de vereniging betekend hebben. Hoe lang loop je hier al rond? Nou, op mijn 7e begonnen en nu 61. En ja, nog steeds actief. Als voetballer ook? In Ierseke 4, ja. Ja. Met heel veel plezier. Leuk elftal, gezellig. En ja, nu natuurlijk minder voor... Ja, we willen iedere wedstrijd nog winnen, ik bedoel, dat is duidelijk. Maar minder voor de prestatie, maar ook gewoon omdat het spelletje veel te leuk is om, zolang het nog gaat, te zeggen van nou, ik doe het niet meer. Want een goede voetballer was je en ben je misschien nog steeds wel? Ja, het is allemaal niet meer zo snel hoor, dat is voorbij. Maar ik heb tegen de jongens ook gezegd, zolang jullie denken dat ik mee kan, dan doe ik dat. Maar op het eerste moment dat ik er alleen nog voor de decoratie loop, moet je het echt zeggen. Want dan ben ik weg. Dat hebben ze nog niet gezegd. Nee, maar in je hoogtijdagen zat je tegen het profvoetbal aan? Ja, ik heb wat aanbiedingen ook gehad om betaald voetbal te gaan spelen. Maar ik heb gekozen voor mijn studie. Ik heb uiteindelijk ben ik docent lichamelijke opvoeding geworden. En heb ik 25 jaar met heel veel plezier gedaan. En toen werd ik gevraagd om beleidsmedewerker te worden bij ROC in Den Haag, ROC Mondriaan. En dat doe ik nu nog steeds. Nooit spijt gehad dat die profcarrière het niet is geworden? Nou, soms denk je wel eens natuurlijk van wat als. Hè, maar ja, aan de andere kant, in die tijd, als je een leuke carrière had gehad als profvoetballer en je kon na afloop een sigarenzaak openen, dan had je het goed gedaan. Ja, niet de 25 miljoen per jaar van Cristiano Ronaldo. Nee, het is absoluut onvergelijkbaar met nu natuurlijk. Ja. Dus, geen profvoetbal dus, maar wel bijna 20 jaar in het eerste van Ierseke. Ja, met een kleine onderbreking van een jaar of 2 vanwege een auto-ongelukje. Oh, ja. Ongelukje? Nou, dat was nog wel een pittige, maar ja, mijn bovenbeen op 8 plaatsen gebroken en wat verwondingen aan mijn hoofd en mijn schedel. Maar ja, dankzij eigenlijk steun van de jongens van de voetbal, vooral ook mijn familie, maar vooral van mijn vrouw ook. Eigenlijk liep ik na een jaar weer met een ijzeren plaat in mijn been in Ierseke 6 te voetballen. Dus. En daarna ook weer teruggekomen en weer terug in het eerste, ja. Wat zijn je mooiste herinneringen aan al die jaren bij het eerste van Ierseke? Ja, eigenlijk heel veel, maar voornamelijk toch wel de kampioenschappen die het heel leuk hebben gemaakt. Je prestaties in het eerste van Ierseke vielen niet alleen hier op dorp op, maar ook in heel Zeeland, hè? Ja, uiteindelijk ben ik in het Zeeuwse elftal terechtgekomen. Daar 3 jaar mogen voetballen. En ja, toch wel met als hoogtepunt een historische overwinning van 4-2 op ADO. Wat toen een top 5 vereniging was in de Eredivisie. Met jongens van Middelburg, Vlissingen, Meeuwen, Arnhemuiden. En ik liep daar als 4e klassertje liep ik daartussen. Dus ja, allemaal jongens die veel hoger speelden. Ja, precies. Ja. Was dat een grote eer om in dat Zeeuwse team te mogen spelen? Zo heb ik het persoonlijk wel ervaren. En ja, dat heeft toen een vervolg gekregen met nog een jaar en nog een jaar. En ja, ik heb dat altijd met heel veel plezier gedaan. Ja. Dus jullie waren toen de helden van Zeeland? Eventjes, ja. Even wereldberoemd in Zeeland. Nou, dat is ook mooi, toch? Ja, zeker. Ja. In het ballenhok, want Gerrit Petersen, de training gaat zo beginnen. Trainer van Ierseke, is dat leuk om trainer van Ierseke te zijn? Dat is leuk, in trainer van Ierseke te zijn inderdaad. Het is mijn eerste jaar, dus ik zit er nu een halfjaartje. Ja, ik werk altijd op 3e, 4e klasniveau de laatste jaren. Dus wat dat er gaat is het eigenlijk een vereniging als andere verenigingen. Gezellig. Goede club en er zit veel potentie in, denk ik. Jonge elftal. Want je gaat door volgend jaar hier, hè? Ik heb pas bijgetekend, ja. Ja. En wat is het doel dan? Want je zegt een jonge groep, veel potentieel. Betekent dat ook dat jullie omhoog kijken? Nou, we zijn in ieder geval, de bestuurder dat wil graag 2e klasse worden. Maar de eerste stap is omdat we vrij jong zijn nog, toch om een stabiele 3e klasse te worden. En ja, er zit nog wat achter qua A-junioren en we willen wat uitbouwen in de begeleiding naar 2e en de A's toe. Dus ja, er zit wel potentie in. Die 3e klasse is een echte Zeeuwse klasse, is dat leuk? Ik vind het zelf heel leuk. Ik vind het zelf heel leuk, gewoon omdat publieke binding erbij is, veel derbies. Ja, dat maakt het alleen maar leuker. Ik vind het al jammer dat Kruiningen er niet bij zit en een Krabbedijken. Dat maakt het nog mooier in principe. Ja, een beetje de ploegen hier uit de buurt. Ja, zeker. Zeker op dit niveau. Ja. Ja, je zegt ik train altijd op dit niveau, hè, rond die 3e, 4e klasse. Nog ambities voor hoger als trainer zijnde? In principe nu nog niet. Mocht het in de toekomst zo zijn, dan moet je meer tijd maken. Ik heb nu nog jonge kinderen van 13, 14 jaar. Die sporten ook. Dus daar wil ik zelf ook tijd aan besteden.
Maar ja, als er een leuke club komt, dan kan het in principe altijd. Draai maar even door, Sander, nog eentje verder. Wat is de belangrijkste taak van een trainer op dit niveau? Binding, cohesie in de groep. Zorgen dat iedereen naar zijn zin heeft op de training. En ja, toch de stappen proberen te maken, vooral in het samenspel. Want voetballen kan je bijna niet meer leren op dit niveau, maar vooral samenspel en goede afspraken, daar gaat het vaak om. Ja, de opkomst is groot. Is dat alleen omdat wij er zijn of is het altijd zo? Ik vind het nou weinig eigenlijk, want normaal moeten er 17, 18 zijn. We spelen met een selectie van 23 man, dus er zijn er nu eigenlijk 8 niet. Dus dat is eigenlijk te veel, vind ik zelf. En daarna een tweede selectie van 20 man, dus er wordt best behoorlijk getraind. Het is bij de tweede wat minder op het moment. Maar ja, het is een jonge groep die heel graag wil, dus dat is leuk. Nou, gaan de jongens wat leren. Gaan we proberen. Bedankt. Hey, bedankt. Hoi. Ik ben Jos Polij, vrijwilliger bij de voetbalvereniging Ierseke. Ik voetbal sinds mijn tiende jaar bij de jeugd, alle jeugdelftallen doorlopen. En daarna dus ook alle seniorenelftallen vanaf het eerste tot en met het vijfde. En nadat ik gestopt ben, ben ik gevraagd, en dat vond ik wel mooi, om de kantinewerkzaamheden mede te coördineren. En dat houdt dan in de planning. We hebben want dat doe ik natuurlijk niet alleen. We doen dat met een man of 20 en die organisatie, die planning, die doe ik dan samen met Sjaak Jousma. Daarnaast is het ook de donderdagavond natuurlijk, die moet gevuld worden bij de training, dat ik dan aanwezig ben. Vroeger zat ik aan de andere kant van de bar, dat beviel ook heel goed. Maar tegenwoordig mag ik van deze kant het bier tappen voor iedereen in deze gezellige kantine. Voor de kantinemedewerkers organiseren we ook diverse activiteiten, uitjes. We hebben onder andere ook een aantal jaren een biertapcursus hier georganiseerd. Het was ontzettend gezellig, een soort cabaretier. Komt er dan uitleggen hoe we het perfecte biertje kunnen tappen. Ook proberen we al 3 jaar achtereen een Ladies Night te organiseren. Ladies Night noem ik het, maar het is een Ladies Day. De dames van het dameselftal die nemen dan alle honneurs waar wat anders de vrijwilligers, de bestuursleden enzovoort doen. Dus dan verzorgen zij alles wat er op die zaterdag binnen de club gebeurt. Al met al proberen we hier een gezellige sfeer te creëren en daar houdt een Iesenaar ook wel van, want dat zit nu eenmaal ook in de genen. Laurens, jij bent de keeper van Ierseke 1. Ben je een beetje penalty killer? Nou, een beetje denk ik, hoop ik. 2 tegen, 1 erin en 1 gepakt dus. Maar je hebt de afgelopen weken natuurlijk gekeken. Ik schiet ze in alle hoeken en gaten, hè? Dat betwijfel ik. Maar ik hoop het voor je vanavond. Want ik denk dat dit de eerste 5 van de 5 wordt voor mij. Dat betwijfel ik, maar goed, we zullen zien. Ik denk zelf dat ik er 2 van de 5 wel pak. 2 van de 5? Ja. Succes. Dankjewel. Daar gaan we. Nou, dit is blijkbaar de stip. We gaan het proberen. Dat is 1. Come on! Jij ging er toch 2 pakken? Woe! Dat is 3. Ik denk dat ik gelijk ga krijgen hoor, 5 van de 5. Oh, net raak zeg. Nou, nog eentje om de eer te redden, Laurens. Komt-ie. Ja, allemaal. Hey Laurens, bedankt. Nou, keepers van Zeeland, ga maar eens trainen. Woe!